Het ministerie van Volksgezondheid beseft meer dan ooit dat het ontwikkelen en uitvoeren van een effectief suïcidebeleid niet alleen uitgevoerd kan worden. Dit zegt Antoine Elias, minister van Volksgezondheid. Hij sprak vanmorgen tijdens het suïcidepreventiecongres 2019. De bewindspan zegt verder dat het suïcideprobleem in Suriname internationaal niet goed scoort. Het ministerie heeft content gesprekken gevoerd met het PCS om de koppen bij elkaar te steken en samen modellen te bedenken om dit groeiend probleem een halt toe te roepen. Of op zijn minst te verminderen. Deze conferentie met alle relevante stakeholders zal samen de knelpunten identificeren om te komen tot een uitvoerbaar en werkbaar actieplan waar ieders rol duidelijk zal zijn. Er is reeds een Nationaal Suïcidepreventie en Interventieplan 2016-2020 dat verder als basis zal dienen voor deze conferentie en ter ontwikkeling van een werkplan voor de periode 2020-2024. Ik zal niet gedetailleerd uitweiden over cijfers die helaas alarmerend zijn, zowel wereldwijd als in Suriname. Aldus minister Antoine Elias van Volksgezondheid. Volgens vice-president Ashwin Adin is de regering bewust van het belang van een goede gezondheid van de Surinaamse burger. De VP zegt verder dat het niet alleen gaat om de fysieke en sociale gezondheid, maar ook de geestelijke. De regering van de Republiek Suriname heeft zich met de aanname van het Nationaal Mental Health Plan 2015-2020 gecommitteerd aan de geestelijke gezondheid, omdat zij het belang van een adequate en kwalitatieve geestelijke gezondheidszorg, dus zijn totaliteit, erkent. In voornoemd plan wordt in hoofdlijnen aangegeven welke strategieën toegepast zullen worden om de geestelijke gezondheidszorg in Suriname te verbeteren. Het suïcidevraagstuk in Suriname is geen oefen, maar hoort dit tot een van de grote zorgpunten van zowel de regering als de totale Surinaamse samenleving. Wereldwijd wordt suïcide beschouwd als een van de top 10 doodsoorzaken waarbij ook Suriname een hoge score heeft op de wereldranglijst van suïcidegevallen en suïcidepogingen. Op basis van de beschikbare data blijkt dat Suriname 26 suïcidegevallen per 100.000 bewoners heeft, zoals we dat eerder gezien hebben. Wereldwijd is dit 16 gevallen per 100.000 inwoners. Dit gegeven benadrukt natuurlijk de noodzaak voor de effectieve aanpak van dit vraagstuk. Aldus vice-president Ashwin Adin vanmorgen tijdens het Suïcidepreventiecongres 2019. Deze is georganiseerd door het Psychiatrisch Centrum Suriname in samenwerking met het ministerie van Volksgezondheid en de PAHO. Het congres is gehouden in de ballroom van Hotel Torarica.